Een beetje allergisch. Ja. Maar wat moeten heb ik geen Het is heel erg in jou van Etten herkennen. Dat zei je net ook. Ja, dat is echt een Hoe raak je de kokkinnen? komen wij net achter. Het gaat zo makkelijk. Ja, maar als je altijd zegt in het elftal, maar lijkt het nou mee te komen, dan ben je wel. Je bent in beeld. Kijk, daar moet je fotograferen. Ik ben een filmer. Oh, wil je filmen? Ik zie hoe die grote ogen wil. Deze ook gefotografeerd. Of gefilmd dan? Deze. Oeh, toefje. Man. Zullen jou terug naar de Ja, is altijd bij mij. Ik zit er wel lekker met foto's met je vlees eten. Trouwt hier. Ja, dat is het. Als jongste moet je altijd op Nee, dat was mijn vlog.